Het Obe Postma-selskip maakt het jood een uitstapje. Ze komen hier in het kerkje van Kwaarwerd te luisteren naar 3 versen van de dichter die het op muziek zet binnen door componist Peter Visser. Hij won de prijsvraag die het selskip uitskreeuwde. En dit plak, dat is natuurlijk ik net samen toevallig. Obe Postma komt van Kwaarwerd en hij laat hier ik te hof. Het wie voor het eerst dat ik als Doekle Elgersma is het bestuurslid van het Obe Postma-selskip, dat met publicaties en evenementen allewaar docht om het werk van de dichter levend te houden en trot te gaan. Elgersma verzint binnen het selskip de familie en had dus ook een stem in wat er met zijn nalidenskip Bart. Je leest dus de familie. Deze hele rij is Annex familie. En dit is dan het graaf van Obe Postma, dus mijn oud-omke. En zijn zuster Liesbeth, die leest hier. En wat heb je voor herinnerings aan jouw oud-omke? Nou, ik heb hem heel goed nog wel kind, maar wel als baar natuurlijk. Hè? Als squaljongen kwam ik vaak met mijn mem op bezoek bij oom Obe. Weer nooit omkes, maar dan weer hier oom. Dus de Frieske dichter Obe Postma, wie net omke, maar oom? Oom Obe, wie het altijd. Oké, dat ook? Ja, omdat hij studeerde hier. Obe Postma studeerde wis- en natuurkunde. Hij joeg les in Tiel, in Tilburg en in Greens. Na zijn pensioen kwam hij weerom naar het Lietse Kwaarwerd en publiceerde hij een protte over Friesland en de landbouw. De dichter van het Frieske Loon is de zowel beta als alpha. Zelf zou hij er dit oor. Bij de poëzie is de geest meer passief. Bij de wetenschap meer actief. Bij de eerste moet het om zo te zeggen oerje komen. Men kan niet dwingen, maar wet oermasteren. Bij de laatste is het oos. Men ziet het op wat men hebben wil en brengt er order en regen in on. Je krijgt nou pas, nou ik lid van dit selskap ben, een goede indruk van wat hij al diend heeft. Dat hij in die tijd natuurlijk helemaal net in de gaten. Componist Peter Visser wennet met zijn vrouw de violiste in Voorburg, maar hij groeide op in Oranjewoud. Maar de wijze waarop hij 3 versen van Obe Postma toonzette van koor en piano, liet hij 13 orenkandidaten efter hem. Unaniem heeft de jury toen besloten dat Peter Visser de prijswinnaar is van de muziekcompositieprijsvraag. En dat heeft €1500 opgeleverd en daar wil ik je nog even van harte mee feliciteren. Het is een affiniteit die persoonlijk is. Hij houdt van natuur, ik dieren. Hij beziekt het altijd eerlijk bij zijn gevoel te komen. En dat ik heel direct te uiten. Ik ben begonnen met dit lied. Dat weer mijn eerste inval en dat komt dan samen op papier. Zijn mijn potleer. De jongen is dit, hè? Dit is de jongen. Trappen
Wat weer het uitgangspunt muzikaal voor de jongen? Mijn fietstochten die ik vroeger als band maakte in Friesland. Nou, je hebt flink de gang erin dan. Ja, want het is een enthousiast jonkje en dat is nergens bang voor. Hè. En dan jellen wij gaat hij fantaseren en dat fantaseert hij zichzelf al die angstvisioenen voor. De jonge beneert het tjustre rondte, hem geniertje en brekke de voele wienen. Het rozig aanklied we bleek verlitsen, de eigen zietje halt en open. De vlaten trak je om het leven. Wat vond je van de liederen van Peter Visser? Ja, heel mooi. Ja. Ja, heel knap, heel knap. Maar stel Ramon de rapper, die wil een paar gedichten van Obe Postma rappen. Ja. Wat zou je daarvan vinden? Ja, dat is mij prima. Alles wat maar van belang is om Obe Postma in het voetbeeld te halen, daar ben ik natuurlijk vaart. Daar is het zelfsgebied vaart.